We hebben nog een mail gekregen van Gert Pede. Gert Pede. Oh, die zit hier al. Hi. Hallo. Paul. Hi. Oh, mevrouw, u bent de moeder? Ja. Hallo. Hi, Paul. Vertel. Ja, dus ik had u een e-mail gestuurd van dat ik eigenlijk op zoek ben naar iets. Naar iets? Ja, naar iets. Een vrouw, om gemakkelijk te zijn. Ja, want je bent bakker. Ja, ik ben bakker. Ik ben dus 3 jaar bezig. Als bakker? Als bakker. Een eigen bakkerijtje heb je? Ja, een eigen bakkerij. Maar het is niet evident voor eigenlijk een vrouwmens te vinden. Hier spreekt Tarzan. Een vrouwmens te vinden. Waar herken je een vrouwmens eigenlijk aan? Aan 2 dingen eigenlijk, hè. Ja, 2 tieten en een kut, dat moet je eigenlijk zeggen, ja. Daar komt het op neer. Ja, maar je kunt het niet vinden. Je moeder zit er echt dood te schamen, hè? Of niet? Valt wel mee, mevrouw? Ja. Het valt wel mee. Maar waarom kan uw zoon geen leuke vent vinden, Gert? Nee, het is een vrouw. Hè. Een vrouw? Sorry, een vrouw. Excuus, Gert, excuus. Dat is even afgeleid. Van die choco zeker? Nou, nee, dat tot hij. Mevrouw, wat is er met Gert mis dat hij geen vriendin heeft? Nee, er was een programma van Boer zoekt vrouw. En we hebben een landbouwbedrijf. En wij hebben een bed and breakfast en een bakkerij. 5 B's van de Kloosterhoeve. U wil gelijk noemen dat we er allemaal naartoe kunnen. Ja. Heel goed. En de bedoeling is, dan had ik gezegd, schrijf naar Tino's Dina. En die heeft hem geantwoord, ja, maar hij zegt geen boer. Hij zei bakker. Ja, u bent een bakker en Zeg, geen boer. Ik heb gewoon gezegd, schrijf het aan Manneke Paul, die lost alles op. Nou, dat is een heel goed beantwoord. Ja. En was u dronken toen u dat zei? Want Maar Gert, je bent dus een bakker. Ja, dus... Je hebt een eigen bakkerij. Ja. En wat voor vrouw zoek je dan? Dat gaat nu, meneer. Ik zoek eigenlijk iemand die zelfstandig kan werken, eigenlijk, maar ook... maar niet alleen werken is er natuurlijk bij. Maar, dus... Dit gaat helemaal mis, Gert. Dit gaat helemaal mis. Ik ga je helpen. Kom even staan als je wil. En dan... Zo. Hi. Als je een vrouwmens bent, moet je ook iets langer zijn dan 1,33 meter, volgens mij. Hoe lang ben jij? 2,2 meter. Jezus, Mina, man. Als je een vrouw bent, moet je ook echt in willen klimmen. Ja, graag. Ja, nou, laten we dan gewoon een oproep doen. We doen dus nu het programma volgende week. Ga even voor je staan. Vrouw zoekt bakker. Nee, bakker zoekt vrouw. Bakker zoekt vrouw. We hebben 1 bakker. Die woont ergens hoog boven. En die gaat nu een oproep doen. Bakker Gert voor een leuke, sprankelende vrouwmens. Oftewel vriendin. Ja, dat is al goed met zo'n romantisch muziekje erbij. Dus, ja. Wat ik eigenlijk precies zoek, is eigenlijk... een spontaan iemand die weet wat dat ze wil. En dus ook niet te klein als je mij ziet. En een goed innerlijke zeker. En, Zeg even wie je bent, wat je hobby's zijn. Ik doe ook nog aan fitness, 2 keer in de week. Dus, Hoe laat sta je 's morgens op? Nou, zeg dat maar niet. Je gaat altijd het eerste bed uit natuurlijk, voor het brood. Ja, maar ik begin om 1:30 al. Om 1:30 s'nachts begin je al met brood te bakken? Ja. En wanneer gaan we dan naar bed? Dat is te zien wanneer ik tijd heb. Hè. Allee, ja. Je moet dat erbij pakken. Hè. Ja, ik bedoel, en maandag is mijn sluitingsdag. Maandag is hij dicht. Ja. Voor een echte Hollander is dat echt. Staat dat nou op? Ik zou niet reageren. Nee, hij is Gert. Hij woont in Zwalm, in de mooie Vlaamse Ardennen. Ja, en hij wil heel graag een leuke meid hebben. Hoe oud moet ze ongeveer zijn? Ik ben 24, dus ik schat iets van een 20 tot 26. 56, 57 jaar. Dat is dan mijn moeder, of wat? Ik zeg wel, zo'n oude bakket moet je het leren. Dus als u denkt, Gert is een leuke jongen... dan kunt u mailen naar mannekepaal@vtm.be. En dan gaan we of zondag aanstaande of volgende week woensdag... gaan we Gert proberen te helpen aan een leuke vriendin. Ben jij de leuke vriendin die zegt... oh, wat ziet Gert er leuk en lang uit... dan kunt u gewoon reageren naar mannekepaal@vtm.be. En misschien ben jij wel de vrouw die Gert de rest van zijn leven gelukkig kan maken. Die om 1:30 s'nachts Gert kan wakker maken en zegt... Gert, je bed uit, je moet broodjes bakken. En dat Gert dan zegt... zoete broodjes? Zeg jij, nee, maakt niet uit, als je maar broodjes bakt. En om 6:00 komt Gert het bedstee weer binnen en zegt hij, word eens wakker. Ik heb een heerlijke kleine flessen croissantjes voor je gemaakt. Stokbrood klaar. Wat zeg je? En een stokbrood klaar. En wat bedoel je met een stokbrood?
Dat is alles behalve romantisch, hè? Ik probeer een vrouw voor jou te versieren. Goed, dus hij heeft croissantjes en hij woont u daarna gelijk uit. Maar goed, bel gewoon naar mannikepaal@vtm.b. Gert, ik hoop dat de mensen reageren. We zullen het wel zien. Bedankt voor je komst. Geef een hartelijk applaus. Gert en zijn moeder. Oh, wat heerlijk. Heb je het zelf gebakken? Ja, zelf gebakken. En ook nog een mattetaartje en een wat eclairtje. Ach. Omdat ik weet dat je toch altijd honger hebt. Ja, dat is waar, Gert. Dankjewel, heel erg bedankt. Ik eet... En wat is dit? Hetzelfde. Hetzelfde, oké. Miguel, wil jij nog brood? Ja. Je hebt tenminste iets om mee thuis te komen. Het is geen alsjeblieft. brood, hè. Oh, excuus. We hebben Mijn nog een voeding mail. wordt niet gesmeten. Nee, excuus Gert, excuus Gert. Maar die blijft zijn leven lang vrijgezel, hoor ik nu al.